De mannen van Brabant, ja, die zie je echt verschijnen zo rond carnaval. Of ja, per ski, het is niet helemaal duidelijk. Nou, voornamelijk rond carnaval. Ja, op ski zijn we vaak zelf aan het skiën. Dus ja, dan vieren we daar op ski. Ook dit jaar zal er vast weer een plaat uit zijn gekomen. Ja, liever laf dan dood. Hoe? Liever laf dan dood. Nou, vertel, waar gaat het over? Dat gaat over dat je liever laf bent dan dood. Maar dat klinkt een beetje als een aantijging aan mensen die erg laf zijn. Ja, nou ja, wij. Pantoffelhelden zijn wij. En jullie zijn eigenlijk helden op sokken? Absoluut, pantoffelhelden zijn wij. Luister dadelijk maar, we zijn echte pantoffelhelden. Ja, hij had serieus 2 paar gekocht, die waren heel goedkoop en denk die neem ik mee. Maar de ene was ongeveer 2 maanden te krap, weet je wel. Dan had ik nou met... Dat is jammer. Ja, nou, misschien doen we het nog aan. Hoe ziet voor jullie de carnaval eruit? Zijn jullie dan veel aan het optreden of vieren jullie zelf ook carnaval? Nou, we zijn wel veel weg, ja. Ja, en af en toe het laatste uurtje pakken we even mee. In het thuiskroegje. Ja, als wij zelf carnaval gaan vieren, gaan we absoluut verkleed. Ik bedoel, we zijn echte carnavalsvierders van begin af aan. Dus wij verkleden ons helemaal, doen lekker mee en heerlijk, heerlijk. En het kostuum van dit jaar, hoe gaat het eruit zien? Hij gaat kostuums maken, heb ik begrepen. Althans, hij laat ze maken, anders vrees ik het ergste. Maar het worden schijnbaar hele interessante gekke pakken. Ja, vertel. Nee, dat is nog geheim. Elke keer is dat geheim. Maar ga je nog niet weten. Want als ik het vooraf vertel, dan zeg je nee, ik wil dit, ik wil dat. En dat is lastig. Je krijgt iets aan en dan moet je aantrekken. Wat is bijvoorbeeld iets wat hij eigenlijk nooit aan zou trekken? Hij? Dat is roze, dat is blauw, dat is geel. Dus ja, dat zijn eigenlijk wel de kleuren die hem niet staan. Ja. Maar dat kan je ook zien, hè. Ik had er wel een keer een juiste kleur, maar dat was een schaatspak. Maar daar kreeg ik de rest niet van dicht, weet je wel. Zo straks had dat ding. Maar dit jaar gaan de kilo's er even vanaf. Kan ik alles aan. Let maar op. De nieuwe single, als mensen hem willen downloaden of doen, kan dat? Zeker, iTunes. Daar staat hij. En de rest ook natuurlijk, maar iTunes is het makkelijkste, denk ik.